en welkom bij Bobbeslag met het Café. Marjoen Treije gasten, reetriedcoach Jillert Anema, bobslieder Sibren Jansma en de Frieske Eerste Riekse reetrieder Bram Smallebroek. En hier is al het publiek van de Joen is de skielervereniging De Draai uit Houderwiek. Nou, en het moet duidelijk wezen, het is net alleen omtinken voor wintersporten Joen, maar ook nog voor gevechtsporten. Master of Martial Arts in Drachten. Dat is het komend weekend. Aanstjeren we wat het is en hoe we daar komen kennen. Maar we beginnen eerst naar uw eerste gast en dat is Jillert Anema. Jillert Anema binnen in Haas, maar bepaalt geen oude zeun. Hij wen net alles koft in het rustieke bonte bok. Weet je heel goed restig bij komen kennen. Maar als Jillert op de baas zit, bloedt er net volle van oer. Gewoon het mes dwars in de bek. Ja! Dan moest hij net deel aan bij wat er gebeurt. Rijden met die hap. Mooi nog. Anema is eerst en vooral fysiotherapeut en bekend worden door het begeleiden van Rintje Ritsma. Nou is hij succesvol coach van de bandploeg. Al weten ze daar soms ik net wat ze mij mooi matten. Ja, dat is heel lastig denk ik. Hoe moet je dat omschreeuwen? Hè? Wie net hoeveel baan had je hem op die camera? Wat een boek schreeuwen? Ja, misschien ook wel waar. Hoe de fuck is? Maar zijn marathonploeg zet hij het lange baanrijdrieden op zijn kop. Ik Anema had van doelwest van een oorloon uit te komen. Maar dat was geen succes. Ik zou zeggen, herkent hij er zelf in, maar dat bedoel ik net Borat Maier. Nee, maar... Herkent je zelf in het filmpje? Ik herken mezelf wel in het filmpje. Ja. Volgens mij ben ik dat telkens. Dat best ik telkens, hè? Ja, het is echt ongelooflijk. Wat een energie. Ja, en dat op mijn leeftijd. Ja, hoe krijg je het van elkaar? Ja, dat is als je krijgt datgene door wat je graag doet, dan krijg je zoveel energie van wat je aan het doen bent. Ja, en dan ren je oer. Ja, doorheen is het altijd oer van energie? Nou, als ik op een baan sta en dat die man die begint te rieden, dat is zo schitterend. Dat is zo mooi. Ja. Lees uit. Nou, als je op dat ijs riest en de rekkers op het goede moment, dan wordt het net wurg. En dan jist maar snelheid door de bocht heen, die hudder is als het ooit fietsen kist. Al die jongens kunnen best fietsen, maar ze rieden hudder. En dan is dus maar meer dan 50 jist door de bocht heen, terwijl dat niks aan het waan is. Nou, dat gevoel, zeg ik maar zeggen, ja, dat... En dat viel je dan als coach ik? Ja, dat viel ik dat weg, zeg ik maar zeggen. Ja, dat liever mij dat wel niet meer. Maar, nee, maar ik de jongens rieden zo, ja, ik viel eigenlijk wat zij vielen is, maar ja, ik geloof wel dat ik er heel dichtbij zit. Ja. Als dan volgens elke slag die ze rieden en dan denk ik van, no bliksem, no denk ervan, ik red het net of en dan kom ik in actie. Ja. En dan probeer je een tip en advies te aan om ze er terug in te slepen. De leeft dus gigantisch mooi. Ja. Ja. Morgen begint het NK afstand. Ja. Waar is er gespannender? Jillert Anema of zijn ploeg? Nou, ik denk de ploeg. Zeg maar steeds. Ik weet wel, dan stap ik op de ijs en elke keer dan shock die tribunes en dan denk ik nog. Ik ben blij dat ik niet hoef te rieden. Dus, nee, ik heb... Maar daar ben je er wel verantwoordelijk voor? Nee, ik ben geladen, zeg maar. Maar ja. Gespannen nooit. Nee, dus maar voor morgen, dat NK afstand, er moet wat gebeuren. Er moet niks, hè? Je volle dat er wat gebeurt. Jillert Anema, Simone, al die rieders moeten presteren. Nee, dat heeft het zelf zijn. Alle rieders van mij moeten... Als je zegt, ik mat, dan is het een opdracht van oor en dan wordt het niks. Dat is een lodenlast die je die mij neemt. Ze moeten presteren. Ik vol. Nou, en nevens mij is wollen en matten lijkt heel dicht bij elkaar. Nou, dat tocht ik net, want dat lijkt nog krijgt ze 4 uur elkaar dat het verschil is. Oké, we beginnen eens bij de gast. En dat is Sibren Jansma. Kom aan tafel. Sibren Jansma begint in 2002 met bobsliedjen. Daarvoor is Jansma meer verknocht door heegspringen en sprinten. Jansma had trouwens van een soort spotten, want zoals hij zelf zei, naast de bobsliedjen gaat ik vaak te reetrieden, golven, tennisjen en wetterskiën. In 2006 pleegt Jansma hem voor de Olympische Spelen in Turijn. Onder oren Jouster Arend Glas in de bob.
Ze worden in de tweemansbob 19e en in de vrouwenmansbob 16e. Glas houdt op. Edwin van Kalker wordt Jansma zijn piloot. Ze schreeuwen historie, toch als eerste Nederlandse bob tweede te worden op een World Cup. Maar de Olympische Spelen in Vancouver wordt een fiasco. Jansma en Van Kalker worden 14 in de tweemansbob, maar Van Kalker wordt net vierde. Vindt de baten gevaarlijk en houdt op. Jansma is razend, stinkt om ophouden, flirt zelfs bij Monaco, maar gaat toch verder in de Hollandse bob. Hoe ziek bist van die beelden van Edwin van Kalker die het net wat? Nou, dat valt wel mij, hè. Ja? Ja, dat valt wel mij. Nee, misschien van boetestanders dat dat een beeld is wat altijd weer omkomt. En ja, voor mij ben die beelden natuurlijk gewoon een momentopname, zoals op tv-shows. Maar dat is een heel proces voor ogen en daarna ik nog. Dus maar het voor feit dat er heel iets met mij geconfronteerd was, Nee. kan je niks schelen. Dat zit ik net zo heel erg mij, nee. Het flirten met Monaco, ik vier achter die litten. Ja. Ik bedoel, Monaco is net verkeerd, toch? Nee, dat is wie zeker net verkeerd west. Nee, dat wie een mooie carrière stap west als ik daar heen en weer ging. Maar ja, uiteindelijk is het ook keerst. En ja, trouwens, jongen, ja, waar weet wat weer gebeurt als ik heen en weer ging. Maar ik ben ook wel blij dat ik weer gewoon in Nederland ben en daar sliet voor het Nederlands team is. Ja, 14 november begint voor jou echt het seizoen, hè? Ja. Helemaal klaar voor? Ja, helemaal klaar voor. Ja, ik ben eigenlijk fysiek jongen. Als ik zoek naar mijn krachtwaardes en mijn orenwaardes met sprinten en springen, dan zie ik er goed voor. Ja. Ja. En worst presteren of mast presteren? Ik wil presteren natuurlijk. Ja. Oké. Dan vreet je dus ik al bij de tweede gast. En dat is Bram Smallebroek. Bram Smallebroek is binnen in Arnhem, maar hikke op de Lemmer. En viel hem dus een echte Fries. De Lemmer, je weet wel, daar komen over het algemeen wel aardige spotters bij. Smallebroek valt in de categorie Team Klompen, Melchior Schoenmakers, Lionel Vessi en Pleun Strik. En Bram valt ook in de categorie Hans van Helden, Bad Veldkamp, André Vreugdenhil, Erik Bouwman. Maar hij komt misschien nog wel dichtst bij Manix ten Kottenaar. Want de chemicus kwam Liekels Bram ook uit van Oostenrijk. Bram had bij HCH de Zuidwesthoek en de Primkescoers rieden. En groeit bij het gewest Friesland onder leiding van Janneke Ma uit de een goede rieder. Zelfs zo goed dat hij tijdjekken werd onder het eerste Riekse reedrieteam. Mocht dat Liekels niet worden maar het reedrieden. Dan kan Bram altijd nog aan de slag als de naaie Robbie Williams. Oeh, Bram. Wat een compliment van onze Roelof. Ja. Dat dit filmpje er weer even in komt, hè? Ja, dat is echt heel erg, hè? Nou, nee joh, dat doe ik in mijn vrije tijd wat. Ja. Dus, maar hij is wel voor de goede carrière kiezen? Hier is net de naaie Robbie Williams van de Lemmer. Ja, misschien zit er wel wat meer... schaatsen is het mooiste wat er is, voor mij. Dus in dat opzicht is het alleen maar goed. En kan letter altijd nog jonger worden. Ja. Toch? Ja. Zij is dat, ja. Muziek kan altijd nog, ja. Ja, muziek kan altijd nog. Bram Smallebroek, ik denk dat het hele grote publiek daar net goed kent. En nou zeker net meer, want bist er nog een Fries eigenlijk? Of bist er nou een Oostenrijker? Ik heb nog wel een Nederlands paspoort. Dus in dat opzicht ben ik gewoon Nederlander. Fries. Want ik kom inderdaad uit Friesland. Maar ik mag wel uitkomen voor Oostenrijk. Ja, dus, want, en dat dorst ik. De komst voor de eerste uit. Ja. Waarom in hemelsnaam? Ja, dat is een goede vraag. Nou ja, het is in Nederland nogal moeilijk om echt bij de top te behoren. En dat heb ik aan de lijve ondervonden. Want ik train al jarenlang op fulltime, zeg maar. En ja... En de komst er net? Ik kom er niet, dus ik moet een andere weg inslaan. Ja. En dat heb ik nu gedaan. Maar dan concludeer je net van, nou ja, ik ben misschien net goed genoeg. Nee, dat concludeer ik niet. Nee? Nou, nee, kijk... Of tenminste net voor de Nederlandse top. Kijk, ik zat natuurlijk in gewest Friesland. En nou ja, met alle respect, dan krijg je niet de faciliteiten die de top 5 krijgt bijvoorbeeld van Nederland. Of de top 10. Nee. Dus... En ik wil wel eens kijken of ik met die faciliteiten het kan redden. Ja, en helpt het? Nou, ik schaats nu... ik heb al mijn PR's aangescherpt dit seizoen. Dus het helpt wel. Ja. En die PR's ben zo onscherpen dat
misschien aanstvol weer bij de Nederlandse topjerkist? Of zit dat er gewoon net in? Dat zou kunnen, ja. Dat is wel mijn doel natuurlijk, om me te ontwikkelen. Ja, maar wat zijn daar dan die faciliteiten die het zoveel beter binnen als die de oors voor die weer? Ja, je kan bijvoorbeeld nu op heel hoog niveau wedstrijden meedoen. Ja, World en dat Cups. koel gewoon net als het in Nederland bleef. Ja, misschien als ik inderdaad nog een paar jaar hier was gebleven en heel hard getraind had, dan had ik misschien 1 keer of een keer een World Cup kunnen pakken. Maar dat is niet structureel. Nee. Jillet, wat vies was die verhaal? Ja, waardeloos. Waardeloos. Ja. Doe vies net dat je dat waan had. Nee, hij moet gewoon keihard werken in. En het gaat net om faciliteiten. Het gaat in eerste instantie om gewoon... Nee, het gaat gewoon om trainen. Gewoon het trainen. Maar voor goede training heb je toch ook faciliteiten nodig? Jawel, daar heeft wel faciliteiten nodig, maar die kist je wel krijgen eventueel. Ja. En dan moest wel een bepaald niveau hebben eerst. Dat is de aanjekkie kist. En dan kist ze van ja, nou ik meer op je oors. Ja, maar dat is waardeloos. Ik herinner me het verhaal dat ik voor Kazachstan uitkomen woon omdat Nederland te vol is wat betreft reetrieders. Niks ervan. Omdat, zeg ik zeg, kist er wel uit hebben. Ik ben er nooit een voorstander van geweest. Nee, maar toch, maar die jongens, het gebeuren. Ja, er zijn jongens en die we vregen terug de Kazachstan. Had je hem dat willen en daar wie een mogelijkheid. Ja, en maar die mogelijkheid die pak je net als je hier al die mogelijkheden krijgen. Nee, dat is incorrect. Zeg maar. Die jongens winnen al goed genoeg. Dat wie van mijn gevoel het snelste team ter wereld. En op dat moment, als je dat al bist en de kist net maakt, want terug al je regelgeving onder spelen. Ja. Dan, maar dat is hele oorzaak. Dat is orenreden, zeg maar. Maar in elk geval, die mensen vregen het. Die jongens, ik heb vregen wie er wonen. Er zijn 4 man die wel wonen. Ik heb direct zijn, wordt hem net jongens. Nee. Je hebt er nooit in. Maar ze binnen in een steek litten. Ja. En daar heb ik het voor hen opgenomen. Ja, Sieber en Doopblied, dat is een beetje bobslieders in Nederland binnen. Dat wat dat er? Er zijn een beetje bobslieders in Nederland binnen. Ja, het is wat dat betreft wel iets sport in Nederland. Ja, want die concurrentie heeft ook geen last van. Nee, maar die concurrentie die hacket ik wel snel uit. Als het net goed genoeg is, dan hacken ze gewoon snel uit, omdat het een grote investering is. En als het goed is, dan bloedt ze bij. Ja. En het is net zo dat ze daarna nog even... dat kost gewoon een proteïeld. Ja. Ik is net in Nederland even een baan op ziekje en derde in bobsliedje. Het is alles of niks. Ja. En als er net bies is, dan mag ze een jaar wachten. En dan kun je wel een jaar in trainen en een prot investeren. Maar dan wist net of ze er bij is. Er is net er is net volle kans om dan nog een stapje achter de World Cup te gaan of zo. Ja. Wat vies van het verhaal van Bram? Want jullie zijn waardeloos. Aan de ene kant ben ik het wel met medailles. Maar aan de andere kant vind ik het wel goed. Ja, begrijp het ook wel. Ik bedoel, het is ook wel goed denk ik, om te proeven om een bepaalde... Ik kies wel World Cups waren. En dat is een bepaalde ervaring, denk ik, best wel beter van kiezen. Ja, dat je beter van worden kennen, ja. Wat is die ultieme doel, Bram? Dit hier? Dit jaar is... Kijk, mijn ultieme doel is altijd gewoon mezelf verbeteren. Dat is alles waarvoor je het doet. En als dat uiteindelijk leidt tot goede prestaties, kijk, dat is natuurlijk hartstikke mooi. En mijn doel dit jaar is EK, allround schaatsen. Ja. En uiteindelijk ook het WK. Ja, daar komt hij wel, Jillert. Ja. Dus dat is toch hartstikke mooi voor zijn jongen? Ja, dat is hartstikke mooi. Ja. En wat maakt het uit? We hebben in Europa. Ja, dat is ik prima. Zeg maar, hè. Wij hebben Nederlandse Chineesjes. En daar ben ik hartstikke wies maar het Europees kampioen worden. Maar tafeltennis, zeg maar. Dus er ben wel volle meer van die dingen minder vol. Maar ik vind wel dat als je just naar het baanrecord op die of 6 tredjen. Dan moest er toch wel binnen 12 punten van dat baanrecord al rieden kennen. Zeg maar. En als je dan daar lang nou net ontkomst, dat kist je heus wel bij elkaar trainen in Friesland wel. Want dat doen de jongens van mij ik. Ja, de jongens van die. Ja. Daar mag we het maar eens even over hebben. Want morgen de die. En morgen is ik de die dat hij weerom is. Ja, mooi is dat. Hij, de grote hij, Sven Kramer. Ja. Is hij nou weer de favoriet? Hij vindt zelf van net. En ik denk dat hij... maar wat vindt hij? Nee, ik ging op hem al. Ik heb even met hem praten. En ik denk dat die jongens dat heel goed zelfs inschatten kennen van maar die jongens, zei ze, hij is wel favoriet. Nou, als je gewoon daar zat in je oortje hebt die werkelijk al onder 4 jaar nooit een rit verlenen heeft, dan ben je een heel groot sportman. En
van dus mij is het logisch dat de jongens van die ploeg zeggen... Sven Kramer is gewoon weer favoriet. Ik al het die oorlier net... Nou, in principe ben de jongens van mijn ploeg ik zodanig dat ik liever heb dat Noor de favoriet is. En laten we nou eens even jaren wat Sven Kramer daarover zei. Meestal worden natuurlijk wel heel graag bij mij in de seconden scoren, maar dat vind ik helemaal niet erg. Ja, prima, de meesten net me omgaan kennen dat zij de favoriet zijn, dan toch ik het wel. Maar of het helemaal reëel is, dat weet ik niet. Maar ja, het maakt me eigenlijk weinig uit. Het is wel opvallend, hè? Want de regerend Nederlands kampioen op de 4 kilometer, Bob de Vries, die zei gewoon ja Sven en ik zie collega Jorrit Bergs, maar Sven Kramer is gewoon favoriet. Ja, nou ja, misschien ken ik de druk niet dan, ik weet het niet. Je kon wel met elkaar praten, hè? Want hij zei precies hetzelfde. Maar kennen die jongens de druk net aan? Nee, het gaat erom dat de must naar tak groeien. En als je 4 jaar lang alles winst, dan Sven weet dat wel, zeg maar steeds, hoe belangrijk dat het is, dat oren denken dat je de beste bent. Dat jouwt je een voordeel. Op het moment dat je rieden moest en dan bent nog echt de system natie en moest nog 4 ronden. En Sven had een tier al rieden, dan denk je van oh, als ik maar twaalfde word, er is je mens die het slim vindt om twaalfde te worden. Ja, maar dan voel ik het vanuit de jongens die sto trainst benaderen, dan denken die verkeerd, toch? Nee, want die moeten gewoon van hun eigen kracht uitgaan. Nee, dan moest west best. Dus op het moment dat je het toneelspelen is, of die zelfs niet best, dan krijg je een probleem. Maar als je gewoon lever de underdog-rol heeft, is helemaal niet slim. Dan zou je hij is favoriet. Johan Olaf Kors die dat bijvoorbeeld nooit oors. Dan sjost hem rond 10 rieden en dan denk je van nou, die is het winnen. Ja. En dan zou je nee, en die is favoriet en die is favoriet. Dan zie je me kromme tien in de gewoon, dan zie ik. Maar ja, dat laat hem nog een keer het best, maar ondertussen moet je wel. Ja. We praten dadelijk verder en dan vooral ik met Sieberen. Dilemma Sieberen, maatschappelijke carrière of nog fjouwer bobsledding. Denk er even naar en dan zullen wij even naar de oude wieken. Als windlippen alles van tevoren wisten, dan zegt de vrouw er heel oors uit. En hier sport geen enkele weerde meer. Want waar hier biegelijk stinken kan dat Action Squatter zo'n geweldenaar waard. Ja, dat ik vroeger nooit denken ken. Er is heel wat yield op de vliegende Friezinnen inzet. Een gokje van Ilke Kruis. En ons geluk is meer dan een kilo wie zit. Dat is een weerhiet als een ko. Maar der keer beter waar geen yield op inzetten. Een ko is dan... Die is goed, maar die is ergens volle dommer. Hoe dom sprutsen, Kambuur en Tiet. Wintertiet, wil te verstaan. Het is correct op Tiet geweest. Nee Jan, helemaal net. Want... Is het mobiel 2 uur teruggelopen in plaats van 1 uur. En dan loop je achter de feit aan. Indië en dat betreft op de bank. En dus een minder sterke opstelling. Daar raak ik niet van in de war, Arjen, echt niet. En dus verliezen de layouts van Sparta. Waar je dat van tevoren nou tocht. Ik had eigenlijk ook niet anders verwacht. Oké, Kelvin, hier is de Toto dus goed aan. Maar hoe zit het dan met Drachtster Boys ONS? 6-0 voor de Snitsers. Daar droom je van. Ik had eigenlijk ook niet anders verwacht. Haha, ja Kelvin, haast het zeker haast altijd goed. 90% misschien? Want ik, Harkema's Boys, die verleer? Ik had eigenlijk ook niet anders verwacht. Heerlijk. Nou, Sees, Jan, dat is toch net? Nee. Maar weet je dat het wel weer Fries kampioen sterke man wist? Nee. Maar hij wordt het al. Kelvin, wat hier zo van tevoren tocht? Ik had eigenlijk ook niet anders verwacht. Dan rest dus nog us Dirk. Weet je dat ik een grutte topper word? Wij hoop je zelfs op dat ene ons geluk. Maar wij weten ook... Dat de dingen ook heel anders kunnen lopen als een tegenstander heel veel inzet heeft. Ja, geluk en al dat soort zaken. Sieberen, maatschappelijke carrière of werf jou hier terug voor Sochi. De hest Arun de Simmer werken. Maatschappelijke carrière, onwerken steeds maar misschien een beetje. Ja. Bevoelt dat net beter als hield hij het weer die druk van het bobsliedje? Nou ja, bobsliedje door omdat ik het leuk vind. En dat vooral. En op een gegeven moment komt wel op een moment dat zij de mat, omdat zo'n prototype in stopt. En ja, dan is het meidwaan is leuk, maar op een gegeven moment was meer. Dat was echt niet winnen. Dat hebben we richting Vancouver hebben we dat niet in. Als een bepaald niveau hellen en dan had ik geen zin om dan weer om te vallen. En ja, dan wist ik ouder in die maatschappelijke carrière, ja, daar was wel om denken. Dus dan op een gegeven moment was een ouwege meid, ja, dat ging nooit waan. Ja. Het beste is natuurlijk als ze beide kist waan. En dat is en voor die sport goed, tenminste zo ervaar ik het dan. Als ik daarnaast gewoon nog ding doch naast mijn sport, wat totaal oors is. Ja, maar dan kan het, toch? Nou ja, dat kan wel. Dan kun je het wel combineren? Ja, de massa van werk jouw vrienden die dat wel. Ja, maar heeft hij al voor? Ik ga dan qua locatie net ideaal, maar ik zie het in Hengelo bij Twents, dat is een afval energiebedrijf. Ja.
Daar ga ik een jaar hier nou werken. Nou, dat bevoel hartstikke goed. Echt goede omstandigheden voor mij. Ik woon heel flexibel voor mij. Maar nou in de winter ik weg? Nou, in de winter ken ik nog wat. Nou ja, en ik zie jij voor volgend jaar wel iets dichterbij, bij Hoes. Maar ik ga wel het jouws iets ernaast. Maar de Zeist kreeg al van op een gegeven moment wil je meer in die sport. Hè? Ja. Nou ja, hij kreeg een discussie hoe Bram Haan, die kind nou wel naar een EK. En Jillert zei van ja, maar je wilde... je beginnen eigenlijk, ik werd op 0. Ja, dus nee, die podiumplakken, die zitten die erin? Ja, in ieder geval beginnen wij op 0. Omdat wij zijn al helemaal zelfstandig qua team. Eerst zitten wij vooral onder bond vast. En kregen we de financiën wij. Dan doen wij alles zelfs. We hebben ons eigen budget, wij ons eigen trainer, wij ons eigen fysieke trainers eromheen steken, de baantrainers. En maar qua niveau? Qua niveau, ja. Zo vorig jaar wie ik gewoon een hier voor u iedereen onduidelijk is. En we willen dit hier willen wij de stijgende lijn niet zetten. En dat maakt ik voor u weer een onknopingspunt aan om te zeggen, wij zijn de goede wij en zeg we verder. Ja, en zit er ergens voor want het is 4 hier naar de Olympische Spelen? Het is al wat, of 2 hier zelfs, ja. Het is nou 2 hier, maar het is... nog 2 jaar, maar stel je voor, die progressie zit er het komende jaar net in. Is er dan nog een kans dat ze zegt van ja, sorry, maar ik red het net. Ik houd het toch mee op? Ja, die kans is er als het echt dramatisch is. Maar dat kan toch eigenlijk net in een traject, weet je, in zitten? Hoe bedoel je? Nou, je kunt toch net zo, als je in een traject in een team zitten? Ja, dat klopt, maar we hebben dat hebben we al eerder. Wij denken dat wij een bepaald, dat wij een top 6 jaren. En daarvoor gaan wij. En als wij denken dat wij op een gegeven moment... dan moet een progressie, met een bepaalde lijn zitten iedereen die er naar thuis stuurt. En dat is gewoon het belangrijkste. En dat kan wezen dat dit hier dan nog helemaal uitkomt. Maar met er wel onknopingspunten. We hebben verschillende factoren. Fysiek, we hebben het sturen en we hebben materiaal. Maar stel dat het sturen en starten hartstikke goed gaat. Maar materiaal is in op orde. Ja, dan kunnen we daar nog in investeren. Ja. En dat is als een goede bob hast. Ja, dan is het hier wel op bol bij zitten. Maar je wilt net in de marge? Nee. Nee. Jillert, zo sto je in de marge coachen kennen? Nee, nooit. Nee, dat boeit me net. Vind ik niks aan. Ja, maar hij jet natuurlijk wel bij de absolute wereldtop. Wat start hij dan? Absoluut. Dus dat dan niet in zelf, maar qua team hoeft dat dan nog net zo te wezen. Nee, maar dat kan je me wel voorstellen dat hij dan probeert en denkt van ik wil er nog eens een keer. Er zat dicht aan zitten, je doet het zo goed. Maar dat in de marge, want eigenlijk was toch Bram een beetje verwiest, toch? Nee, ik verbied Bram helemaal niks. Nee, hij verbiedt die niks, hè, Bram. Nee, maar dan vreeg mij wakker van Fien en dan jou ook niet meer. Maar dat in de marge rieden, Bram. Maar Mike en Bram, ik even... Misschien is het nu nog een beetje in de marge, maar over 2 jaar, joh, let maar eens op. Toen heb ik echt het gevoel van, ik kom wel in die top. Ja, tuurlijk. Tuurlijk heb je dat. Als sporter heb je dat altijd. Ja. Dus, ja, daar moet je gewoon in geloven. En Oers... Maar je er net om beginnen. Anders kun je niet weten anders kun je beter niet beginnen. Nee, zo is het gewoon. Maar heeft ook voor diezelf dan een grens? Van nou ja. Uiteindelijk is de grens natuurlijk de top. Zo simpel is het. Dus de nummer 1. Maar dat is wel een hele zware weg. Maar dat is dat is voor iedereen. Dat is voor zijn team ook. Ja. Een hele zware weg om de eerste van de wereld te worden. Ja, dus zo is het nou eenmaal. Ja. Podiumplak, dit hier ergens op een World Cup? Zit het erin? Dat zou mooi wezen, maar daar gaan we net vanuit. Dat zou wel echt een hele grote sprong wezen. Als je wel vorig hier stond, we hadden nieuw materiaal. We hebben nieuwe mensen weer in het team. Jeroen Piek, Fries erbij. Een grote, dus we wachten het al. Precies. Bob, Jorrit of Sven? Mooi. Nou, ik denk net dat het handig is. Ik heb wel achter de camera's wel een uitspraak hoe die ik moet zeggen. Maar dan mag je wel even achter die camera stinken, hè? Dan mag je het wel vertellen. Maar dan was het dit deze dus. Nou, het is heel simpel. Ja, we moeten het kwart houden. Ja, ik ben heel kwaad. Sven, ik heb nog nooit een overwinning van Sven dat ik daar een min gevoel over hier. Dus daar zit ik heel ambivalent in. En dat merk ik op Sven. Ik wil, zeg maar zeggen, we hebben ook veel respect voor elkaar. Maar waar is Moon eerste? Ik heb de jongens de concurrentie net rieden, jongen. Ik denk wel dat ik vrij goed de volgorde van mijn rieders heb in. Ik weet wel van, dat denk ik dat ik daar een fout in heb. Maar dat ging ik natuurlijk nooit van de camera zetten. Nee, hartstikke blik. Doen we net. Nee, doe ik net. Nee, we gaan naar de vechtsporten. Want het komend weekend is het NK afstand, maar er is ook nog een oerevenement. En dat is de Master of Martial in Drachten. Nee, hier zit André de Haan voor dit toernooi. André, Martial of... Nee?
Master of Martial Arts. Lees uit, wat is het? Ik zou het proberen in het Fries te doen. Het is gewoon de beste in de vechtsport. En dat is verdeeld in al je categorieën. Famkes en famkes, jongens en jongens. In bannen, maar vechtsporten hebben we in een heel soort categorieën. Ja, klopt. Er wordt het vechten met elkaar dienen. Dan kennen meesten Shen. Er wordt een onderdeel wat breaktesten dienen. Kennen meesten prijzen in winnen. Dat is onderverdeeld in famkes en alle leeftijden en zo. Dus er zijn heel veel klassen. Dan is er ook nog een gedeelte, dat is de forms. En daar kennen meesten showglitten Shen. En er zijn al tal van oren dingen. Dan komt er een teamfight. Meesten Shen elkaar rijden. Er ben ik een aantal sponsors die zetten een bedrag op de beste vechter. Dus het is een heel evenement. Wat is het? Taekwondo? Taekwondo door wij, maar dat doet ik karate, mij, kung fu, pencak silat, kickboksen. Alle sporten die in de vechtsportorkest met betekenen komen daarin drachten. Onder Van Haasma zijn al 37 in drachten. En het begint om 9 uur. Ja, en daar is twee prachtige dames naast die zitten. Die is die dochter ook. Dat is Ashley. Dat is Ashley en dat is Samira en Idrissi. En die is Europese kampioene, toch? Ja, Samira. klopt. En daar best Europese kampioenen in? In All-Style, ook wat voor toernooi we zaterdag hebben. Ook allerlei vechtsporten deden daar aan mee. Dus al je verschillende dingen. Ja, en dan moet je aan één bepaalde reglement houden. En dat was van heel Europa. Ja. Zij is wel al Europees kampioen, hè? Hey. Ja. Dat is ook knap. Knap, hè? Ja, heel knap. Alle informatie, surf op onze website, zijn www.artofdefense.nl. De kunst van zelfverdediging. Ja. Daar staat alles op. En het is in Drachten. 9 uur naar binnen, tot 10 uur, dan is ongeveer de aanvang. Dan komt er een opening, komt er een show, er is een DJ, lichtshow. En neem maar op, dit is gewoon een heel leuk uitje. En je show een keer actie en snelheden die je gewoon normaal in een actiefilm showen, maar die show je dan live. Nou, die actiefilm wil ik nou wel even zien. Dus lid maar eens even wat zien dan. Oké, dan wil ik hun beiden even staan. Ja? Dan eerst even wat trappen bij elkaar te waan. Oké, doe maar, lid ze maar trappen. Jillet, bist jou de boksbal? Oké. Nou, hoppa, daar gaan ze. Nou, en intussen dan kondig je gewoon, hartstikke bedankt dat je hem hier komen wonen voor je verhaal. En een heel soort succes. Doe vanaf 14 november. En doe ik morgen zijn boven Ervendorens. Klopt, ja. Oké, ik op 10 half is ik te zijn. Dit weer op een slagcafé. Na je week is dit programma er weer. En Mandy, ik verzels mij omdenken voor het NK afstand, maar ik us Dirk. Nou, dadelijk kies je uit Nijse Joet. Een heel noffelijk jongen te wensen. Doeg!